Hallo, ik ben Fatima Warsame. Ik zit hier met G van Patta en Frank Ziegem, documentairemaker, regisseur en zoveel meer dan dat. Maar ook de maker van de film Katibo Yeye. En daar gaan we vandaag over praten. Ik begin bij jou, Frank, want ik heb de film gezien. Ik zei net al, de film komt uit 2003. Dat is echt heel lang geleden. Maar nu ik hem kijk in 2021, is het relevanter dan ooit. Voor mijn gevoel. Hoe was het om de film te maken in dat tijdperk, in 2003, toen jullie besloten om de geschiedenis van Clarence, de hoofdpersoon eigenlijk, te onderzoeken? Clarence, nou, dit verhaal eigenlijk draait over slavernij, mental slavery. Ik kwam het tegen in de eerste tijd toen ik onder de kom las in de jaren 60. Ja. Anton de Kom is een vrijheidsstrijder van Suriname, historicus, schrijver, goed, is in Auschwitz overleden of vermoord. En ik dacht ooit eens, ik zou wel die documentaire willen maken over mental slavery. Maar dat valt niet te filmen. Je kan geen mental slavery filmen, dat is lastig. Dus ik zocht al die jaren, zocht ik mensen, iemand waarvan ik denk van nou, dat zou wel. En kwam ik Clarence Breveld tegen, jaren later kwam ik Clarence Breveld tegen. En is een oude vriend van mij. En Clarence was een jongen die gewoon zijn lichaamstaal zei alles. Mm. Hij liep altijd een beetje gebogen, verslagen. Hij was altijd iemand die als een Nederlander, een witte Nederlander, op school bijvoorbeeld, als onderwijzer, als hij niet bevorderd werd, komt door die Nederlanders. Alles wat hem overkwam, komt door die Nederlanders. Zij hebben ons geruineerd, ze hebben ons die mental slavery bezorgd, ze hebben dit. En een groot gedeelte heeft hij gelijk. Dus ik dacht, ik ga met Clarence, want daarom kan ik zien, dat kan ik filmen, dat zo'n man mental slavery heeft. Dat woord bestond niet in het Surinaams. Dus ik heb het van twee woorden weer ingemaakt. Want je moet eerst weten dat je mental slavery hebt, voordat je iets erover kan zeggen. En, ja. Want heel even, Frank, want het verhaal is dus, Clarence, die komt uit Suriname, woont in Nederland, gaat naar Ghana met de zoektocht van, ik wil weten, wat is er daar gebeurd? Hoe kan het zijn dat mijn voorouders daar waarschijnlijk vandaan komen? En dat er verbondenis, de verbinding tussen Suriname en Ghana nog zo erg te proeven is. Dat is eigenlijk het verhaal. Maar dat stukje mental slavery, dat is wel grappig als je dat zegt, want dat heb ik niet echt. Ik heb eigenlijk Clarence heel weinig aan het woord gezien. Daar heb je het al, hè? Daar heb je het al. Hij was helemaal stom geslagen. Hij durfde niet praten. Hij was helemaal onder de indruk. Maar goed, ik heb hem dus meegenomen on the road. On the road, dwars door het gebied waar de slaven ook gingen. Compleet, met dat heb je wel gezien. Dat ze aankwamen en dan werden ze gewassen in de rivier. En dan werden ze werden bruin gemaakt. En enfin, mooi gemaakt voor de verkoop. Ja. Maar eerst gingen ze in Elmina, gingen ze in die dungeons, hè? Daar werden ze, kwamen ze, in die dungeons kwamen ze, hè? Vrouwen, precies. Mannen. En dat was echt. En wij waren hevig onder de indruk, ik ook. Ik heb menig traantje moeten laten, terwijl ik wel het een en ander gewend was. Maar je zit daar als regisseur, je zit daar, je bent niet in beeld. Hoe had jij een afstand tot het onderwerp? Was het voor jou de eerste keer dat ook? Dat is niet mogelijk, dat is bijna niet mogelijk. He, ik ben een Surinamer, mijn familie heeft ook in slavernij gezeten, enzovoort enzovoort. Ik heb zelf, ontdekte ik daar op dat moment, toen ik in beeld sprong, de pijn die ik voelde, omdat ik naar Clarence keek en ik zag dat in Suriname zeggen, abe gagu, hij had geen woorden. Hey, dat zeggen ze in de film ook hoor, ja, Shanti zegt het ook, wanneer hij Clarence introduceert bij de koning, maar luister, kijk, die man heeft zoveel pijn, hij wil weten, what hid is in history? Tranen bij mijn blanke cameramensen, tranen in hun ogen, want we zijn door iets gegaan. Ik ben toen weggelopen uit de set, dat doe ik ook nooit. Veel moet denk fuck you all, weet je wel. Belangrijkere dingen die hard spelen in je ziel. En gek genoeg is een later, dacht ik bij mezelf, dit was mijn moment. Dit was mijn moment om af te rekenen met die mental slavery. En de mental slavery, dat noemt men zo, maar het is eigenlijk de valse identity die men je gegeven heeft tijdens de slavernij van die 4 eeuwen. Weet je, dat men zegt, je bent lelijk, je bent dit, je bent dom, je bent... Ze proberen je te ontmenselijken. En dat is zo goed gelukt, want na de slavernij, die boer als tamme geiten rond, maar hij was gewoon zo, hup, staat en Javanen binnengehaald, die het werk gingen doen.
ook een beetje slaafs gedaan. Maar wij hebben dus echt lang, hebben veel van ons, onze voorouders, hebben rondgelopen als stammigheden, niet weten wat te doen. Eén is, we gaan nooit meer op het land werken. Weet je, en daar was juist emplooi. Maar men haat, bovendien, alles wat je overkomen is, dat je vader vernederd wordt, dat je moeder verkracht wordt. Ga, je moeder was het eerst als een blank kind of een donker kind op ter wereld bracht. Ja, de film heet Katibo Yeye. En dat betekent? Katibo is slavernij. En Yeye is your mind. Dus die combinatie had men nog niet gemaakt. Want nee. De jaren 60 begon ook pas door te krijgen wat er aan de hand was. Wij dachten dat de Amerikanen slavernij waren. Ja, getekend voor het leven. Dat is in ieder geval wat ik zag aan het begin van de film. Katibo Yeye, getekend voor het leven. Ja, ik vond dat best wel mooi. Ook om het even de film even te halen in het onderwerp van nu. Want nu is kolonialisme een onderwerp waar we veel over praten. Black Lives Matter movement was natuurlijk deze zomer een soort van piek bereikt. En het onderwerp is nog steeds heel bespreekbaar. Veel meer bespreekbaar dan toenertijd, geloof ik. Hij kwam ook binnen, want we zijn er al een tijdje bezig. Hè? Nee, klopt. Nee, absoluut. We staan op de schouders van. Nee, 100%. We staan op de schouders van. Er zijn heel wat Brada's en Sisa's geweest die bang gingen, weet je. Absoluut. Ik zo liep op straat met mijn vuist zo van, ik hoor steeds minder gezicht en steeds meer vuist. We waren echt bezig, goed bezig, hoor. Maar ik denk dat jonge mensen het nou overnemen. Inderdaad. En dat is wat ik zo, zeg maar... Die onderwerpen waren toen ook al bespreekbaar, maar in bepaalde kringen. Nu heb je in social media dat op internet en op Twitter, op Instagram, het beestje wordt bij de naam genoemd. Kolonialisme, racisme, discriminatie. Dat zijn wel dingen die nu gewoon worden benoemd en waar mensen niet meer echt voor wegschuwen. Daarom vind ik deze film ook, nu ik hem hier nu kijk, super relevant. Omdat het verhaal nog steeds is zoals het is. En misschien nog wel relevanter dan ooit. Maar hoe kijk jij daar tegenaan? Je weet hoe de film eindigt, hè? Ik had een heel ander einde. Ja? Nou, die bedenkt wat, hè? Maar ik ben wel een filmer die bedenkt het. En dan hoop ik dat het nog beter is. Dat het nog beter zich voordoet. Ik bedoel, het komt ook wel samen met de collectie van Patta. En dat jullie hebben gekozen voor de Pan-African Flag, weet je wel? De verbondenheid, het bij elkaar brengen van geschiedenissen van communities en van verhalen die eigenlijk met elkaar gelinkt zijn. Die met elkaar verbonden zijn in indirecte zin, maar ook in directe zin. Ik kom zelf uit Somalië. Wij hebben geen directe verbondenheid, zover ik weet, met de slavernij. Maar er is wel indirecte verbondenheid met mensen die uit het land zijn gevlucht, gekomen. Nou, ga ze maar door. En dat valt dus best wel mooi onder die... Pan-Africanism, toch? Die van het bij elkaar komen, het kracht daarin vinden. Waarom hebben jullie daarvoor gekozen als Patta, om dat te gebruiken in deze kort? Tommy Hilfiger gebruikt normaal gesproken in hun kleding veel de Anglo-Saxische kleuren, dus blauw, rood en wit. Ja. Wij proberen toch altijd als we een collaboration doen of een samenwerking om een gemene delen te vinden. En ook om te kijken hoe we het ook voor onszelf interessant kunnen maken en ook naar onszelf toe kunnen trekken. Nou, met de Pan-Afrikaanse vlag en wat dat uitstraalt en wat dat betekent met onze achtergrond, was dat voor ons de meest logische en een toffe keuze om te doen. Daarbij is het voor ons natuurlijk ook heel erg belangrijk dat we... aan de ene kant is educatie heel belangrijk en aan de andere kant willen we ook een sense of empowerment, so to speak, weet je. Dus samenwerking, onderbelichte verhalen naar voren brengen. Ja, en dan een stukje educatie. En dat is eigenlijk het element van Katibo Yeye, weet je. Laat gewoon duidelijk zien, gewoon de gedeelde geschiedenissen... Van de witte mensen, van de mensen in Afrika, maar ook in Suriname. En hoe al die geschiedenissen met elkaar verwoven zijn. Frank mentioned net ook de Arabieren. Nou, er staat op de achterkant van een trui staat ook een Marokkaanse vlag. We hebben ook een Marokkaanse fotograaf genomen. We hebben een Nigeriaanse filmmaker ook die een filmpje ervan heeft gemaakt. Dus we proberen gewoon
op meerdere vlakken dingen bij elkaar te brengen. En dat kan vragen oproepen. En ik denk dat dat voor ons ook een bepaalde verantwoordelijkheid is die we graag nemen. Zeg maar, dat is natuurlijk ook de basis van Pan-Afrikanisme, is gewoon a sense of belonging, weet je. Dus we zijn overal in de wereld, maar we hebben gewoon een plek waar we ons allemaal onder kunnen scharen. En dat doen we onder de Pan-Afrikaanse vlag, zo te speak, weet je. Wat gewoon een belangrijke extensie daarvan is, is gewoon dat wij als mensen van kleur ook nadenken over waar we zijn, waar we staan. En dat we ook een plek hebben om dingen met elkaar te doen. En elkaar vooruit te sturen en vooruit te duwen. Gaat uit van de kracht van de wij, van het collectief. En niet zozeer van de ik, wat natuurlijk in de individualistische samenleving waar we nu in leven heel erg belangrijk is. Ik BV. Maar dat je met movements zoals Black Lives Matter, maar ook andere social justice movements ziet dat de kracht van de ik, van het collectief, Ubuntu zeg maar, dat op een bepaalde manier toch wel terug lijkt te sluipen. Zien jullie dat ook zo? Of hebben jullie zoiets van, dat weet ik eigenlijk niet zo goed. Het collectief dat belangrijk is. Ik vind het belangrijk dat mensen van kleur, dat ze elkaar vinden en een power vormen. Want het is ons onthouden al die tijd. Nu pas beginnen we eigenlijk, nou misschien een decennia eerder, beginnen we los te komen van die druk van you are nobody, dat soort dingen, je bent lelijk, je bent dit, je bent dat. We beginnen nou te zien wat elkaars waarde is. En belangrijk vind ik het, zoals ik trots ben op hun, wat ik gezien heb van hun een keer, we hadden een prijs gewoon of zoiets, in de zaal, dan voelde ik een soort trots komen dat ik tranen in mijn ogen kreeg. Ik denk, kijk nou eens, we zijn eruit. We komen eruit. Langzaam maar zeker krabbelen we uit die krabbeton. Met elkaar. Waar wij eenlingen waren. Ik was een eenling. Ik was aan de enige zwarte filmer hier jaren in dit land. Maar ik deed het op mijn manier. En nu is dit er. Mm-hmm. We empoweren met elkaar. Het is geweldig. Ja. Trots op deze heren. Ja. Als je meer doet, gaat dat alleen voor lopen. Ik vind dat hele mooie laatste woorden. Thanks allebei daarvoor. Thanks Fatima. Voor het, You're welcome. Hey, thanks. Jullie ook, hè? Ja.